Het is zondag 18 oktober en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De politie gaat ervan uit dat de dode man die gisteren bij de Oesterdam werd gevonden door een misdrijf om het leven is gekomen. Het team grootschalige opsporing is ingezet om de dood van de man te onderzoeken. De man werd rond 9 uur 's ochtends door een voorbijganger gevonden onderaan een steiger ter hoogte van de Bergse Diepsluis. Na het eerste onderzoek dat gisteren plaatsvond gaat de politie uit van een misdrijf. Bij dat onderzoek werden onder meer een politieboot en een politiehelikopter ingezet. Er zijn bij de plek van het misdrijf al meerdere getuigen gehoord en de technische recherche heeft uitgebreid onderzoek gedaan. De politie is op zoek naar getuigen in deze zaak. Het is midden in de herfstvakantie, maar de straten in Zeeland zijn leeg. Ook in toeristische plaatsen als Domburg en Zoutelanden weinig toeristen in de winkelgebieden. En zelfs vandaag in Sluis geen drukte. Waar normaal Vlamingen in grote drommen in het centrum te vinden zijn, lieten ze het nu afweten. Ze hebben blijkbaar geluisterd naar de oproep van hun minister om in het eigen land te blijven. Ja, nou ja, terecht toch? Ja, ik heb zelf mijn vakantie geannuleerd in de Ardennen van deze week. En dan zie je toch nog mensen naar hier komen. Dat vind ik wel heel bizar, ja. Maar daar zijn de meningen over verdeeld. Qua bezoekers is dat natuurlijk enorm teruggezakt. Met 90%. Normaal is dat ons hoofddoel, de Belgen. Nou, voor een onsmakelijke boodschap mogen ze mij wel even de grens over. Dat vind ik geen probleem. En als ze gewoon zich aan de maaltijden houden, afstand houden, dan zijn ze wel hard welkom. Ik denk dat, wat mij betreft, de landsgrens niet heel erg bepalend moet zijn of dat mensen wel of niet naar buiten gaan. Het is letterlijk een streepje op een kaart. En nou ja, corona zal die grenzen in ieder geval niet respecteren. De Belgen die wel winkelen in Sluis zijn zich van geen kwaad bewust. Ik denk, zolang dat je afstand kunt houden, je hand kan ontsmetten en een beetje je verstand gebruiken, moet dat gaan. Dat denk ik persoonlijk. Naar het buitenland? Nee, dat zeker niet. Dat is, Maar dat is dit ook? ja, maar niet zo extreem toch? Het is niet extreem, het is maar een 25, 30 kilometers van de kust van waar dan wij komen. 30 kilometers. 78 coronabesmettingen zijn erbij gekomen van zaterdag op zondag. Dat zijn er ruim 10 minder dan de dag ervoor. Volgens de coronalocator is er tussen gisterochtend en vanochtend geen enkele Zeeuw in het ziekenhuis opgenomen met corona. Ook is er niemand overleden aan het virus. Hoogste steiger is de gemeente Terneuzen met 15 nieuwe besmettingen. Het aantal besmettingen van gisteren was een record. Nooit eerder waren er in 24 uur zoveel besmettingen geconstateerd. Landelijk werd er vandaag wel een nieuw dagrecord genoteerd. In een dag kwamen er in Nederland ruim 8000 besmettingen bij. Na ruim 15 jaar trouwe dienst is het gedaan met het bekende gele uniform voor ambulancepersoneel. Binnen 2 weken krijgen alle chauffeurs en ambulanceverpleegkundigen in Zeeland een nieuw turquoise tenue. Ja, het is fijn, de kleur is goed. Ik vind het een dikke team. En het zal zeker een tijd van gewenning zijn, net als voor onszelf. En uiteindelijk weten mensen niet beter. Je merkt dat het nieuwe pak een stuk fijner zit om in te werken. Het geeft je voor je gevoel wat meer bewegingsvrijheid. Omdat het natuurlijk een andere stof is. De zakken zijn groter. Er zit veel striping op de broek, zowel aan de voor- als aan de achterzijde. En dat maakt ons werk toch een stuk veiliger op straat. In de loop der jaren zag je steeds meer andere sectoren in het geel gestoken. Wat niet goed is voor de ambulancemedewerkers. Energiemaatschappijen waarvan de monteurs ook op locatie werken, die hebben deze kleding aan. Wellicht komen dierenambulances, gemeentelijke diensten komen heel erg in de buurt van dit geel. Ik denk dat het goed is dat onze beroepsgroep zich nu gaat onderscheiden met een beschermde kleur. En ze zeggen dat de nieuwe kleding rust brengt, dus we gaan het zien op straat. We zijn er erg blij mee, ja. De boswachterij Westerschouwen op Schouwen-Duiveland is weer het strijdtoneel voor het gevecht tegen de Amerikaanse vogelkers. Nou, hier zie je dat het nog helemaal vol staat met de Amerikaanse vogelkers. En je ziet hier ook op de grond allemaal zaailingen van deze Amerikaanse vogelkers. In het voorjaar heeft hij hele mooie witte bloemetjes waar heel veel insecten op komen. In de herfst heeft hij heel veel besjes waar vogels weer heel blij mee zijn. Hij heeft alleen één groot nadeel, is dat hij zich zo verspreidt. Uittrekken van de vogelkers gaat niet overal omdat de grond dan nog beter geschikt wordt voor de kers. En omdat er nog munitie kan liggen. Daarom wordt die ieder jaar afgezaagd. Ze lopen weer uit, dat zie je ook meteen.
En dat betekent dat we volgend jaar weer terugkomen om hem weer terug te pakken, ietsje lager af te zetten. Loopt hij weer uit. Maar zo blijven we dat net zo lang doen tot hij opgeeft, tot hij uitgeput is en verdwijnt. Andere opgroeiende boompjes zoals eiken krijgen nu bescherming omdat er bosbewoners zijn die daar graag hun tanden in zetten. Damherten vinden de Amerikaanse vogelkers niet lekker, eten ze echt niet. Maar die vinden de jonge blaadjes wel heel lekker, van de eik of van de esdoorn of andere soorten. De strijd tegen de vogelkers gaat naar verwachting nog jaren in beslag nemen. Rust, nevel en bewolking deze zondagochtend. En we hebben dit vrijwel windstille weer te danken aan een hoge drukgebied wat ligt boven Engeland, Zeeland en Noord-Frankrijk. De bewolking bleef het weerbeeld vandaag lange tijd bepalen en de zon kwam er nauwelijks aan te pas. Bovendien viel er vlak aan zee af en toe soms wat lichte regen en dus was het vandaag een onvervalste herfstachtige zondag. Vanavond en vannacht is er ook veel bewolking. Het is rustig met een zwakke zuidwestelijke wind en de temperatuur zakt naar 7 tot 10 graden. Met wellicht een enkele opklaring en verder landinwaarts mogelijk ook wat nevel of een mistbank. Morgen in de ochtend af en toe zon, maar dat is slechts een knipoog, want in de loop van de middag wordt het weer bewolkt. Het blijft wel droog en het wordt ongeveer 13 à 14 graden. Dinsdag wordt een regenachtige dag met een krachtige zuidenwind. En op woensdag in de ochtend nog wat regen, maar in de middag meest droog weer. En een wat hogere temperatuur van 17 graden. Op donderdag en vrijdag wordt het weer wisselvallig. En tot zover. Hierna kunt u nog kijken naar ons nieuwe programma Natuurlijk. Gevolgd door een aflevering van Terugkieken. Veel plezier daarbij en nog een fijne avond.